best al de Friese vlogger? Is dat niet vloggen? Vlog even, jongen. Ik wil niet vlog. Kom op. Mag ik vlogd worden? Mag ik vlogd worden? Zit die zijn flink in vloggen? Zit die zijn flink op vloggen? Zie maar die vloggen? Geweldig. In de tas. Wat is nou ook zo? Zo, je shirtbol. We zitten hier nu op de Willemskade. Dit is nummer 20 is dit. Daar hebben we nou uw kantoor. Je zult misschien wel eens vaker hier uitstappen. En dan weet je wel van, hé, die jongen die zit op de Willemskade. Maar nou is het volgende het geval. Ik ga hier een tasje met 2 boekjes erin. Daar krijg ik dan alle machtvolle handtekeningen en paragrafen onder zetten. We zullen nou op Verhoesje. Het kantoor van de Friese Vlogger. Het zit Verhoesje. Ik weet net waarom ik dat een beetje op een Duitse manier zei, maar ja. Jezus, wat een geurt trouwens hier. Ongelooflijk. Zo, het is dus natuurlijk een groot feest geweest, hè. Juist weet namelijk Koningsdag, dat zie je net omheen wijzen. Oh, sure. Wat zei het feest is weer voorbij? De koning is geweest, de koffie is op. De koffie is op, het is nog voorbij. En de tomaten, de tompoes ben ook op. Vandaag geen feest meer? Ja, een nieuw feest. Oh, ja. Geweldig. Ja, zo zien, ja. Zo'n dag na Koningsdag wordt er natuurlijk een prutte. Hey, hoi. Zo'n dag na Koningsdag wordt er natuurlijk een prutte puinruimte, hè? Want het is Inge de bende hier natuurlijk. Wie Inge de bende? Ik moet eerlijk zeggen, hoe snel je nou een skin is, hè? Ah, goeie. Ja, goeiedag. Hé, wat oproemen je? Ja, dat doen we weer, hè? Ja, wat maakt er oproemen weer hier? Ja, de frames, De frames? die halen we weer vet. Ja. Dus, Nou, is het leuk weer? het is mooi weer. Ja, hè? mooi lukt allemaal. Oh, mooi leuk, ja, tevreden? Zeer tevreden. Ja, deze meneer die schept ze er even in. Oh, die schept ze er even in. Oh, die schept even de dingen erin. Ben je van spin-off dan? Dat is spin-off, hè? Oh ja, oké. Ja. Ja, mooi. Dus, het is weer een mooi feestje geweest hier. Ja, zeg, hebben jullie er ook bij in? Nee, ik wou dat zelf niet weer. Anders ga ik hier nou niet staan. Nee? Mooi. Oh, zo hier dan. Ja, want juist wie ik even in de good old Doelenbar. Ik denk dat het wel. Zullen we steeds. Het is tolwoorden dat denk ik pas. Toen weet ik er nog. Dus in die zin ben je mooi, we hebben het hier de beren. Hè? Zo is het ook wel. Zo'n zaakje is het weer ook wel hier. De containers die we hier even ophellen, hier alle rotzooi weer opnoemen. Ik heb wel even mijn frisse tegenzin ontwerp. Maar het is inmiddels. Goh, wat een geurje hing het hier. Heerlijk. Hier een blokvlak zo. Zo. Nu weer dus. Heb ik weer hoor. Tom en het ha. Niet te bereiken echt. Nou, dat is ook wel eens keer hier, die mevrouw die zet hier even een statief gedeel hier. Ik denk zo even vrij jongens. Ik wil ik net doorheen praten zelfs hè. Wat ben je om doen aan mevrouw, vreeg je mij? Ik ben bezig met schoolopdracht. Schoolopdracht? En wat moet je doen voor school dan? Ik doe de studie journalistiek en daarvoor moet ik een filmpje maken over Stek. Over wat? Over Stek, het restaurant. Stek. Oh, het restaurant? Ja. Oké. Journalistiek, waar doe je dat dan in? In Zwolle. Oh, dat heb ik ook gedaan. Echt? Ja, serieus, ja. Leuk. Ja. Nou. Liegen niet door. Oké, maar leuk. Maar wat is de opdracht precies dan? Dat je een... Ja, je moet een probleem vastleggen en toen kwam ik al snel uit bij personeelstekort. Oh ja. In, ja. nou ja, ook voornamelijk in de horeca. En nou ja, ik werk zelf bij Stek, dus zo gewoon van het zo, ene. gewoon ook bijbaan. Ja. En wat is je doel nou uiteindelijk? Om journalist te worden natuurlijk, maar dan... Nou ja, dat is nog niet hoor. Nee? Nee hoor. We zien wel wat er van komt. De studie is leuk, dus... Ja, ik vond het ook heel leuk. Ja, ik heb veel plezier achteraan. Ja. Dus, Ik ben uiteindelijk... Ik heb begrepen dat net iedereen weer heel enthousiast om in laatste video met een uur gingeloerd af en toe onderbrutsen door wat quotes van Veil en Jolke. Nee, dat voelt net overal in goede aarde.
Maar ik vond het vis te leuk eigenlijk om het net te doen. Hé, hey, een Opel Ekadet. Wat is jij? Een Opel Ekadet. Wat is jij? Een Opel Ekadet, joh. Wat zie je? Prachtig. En het mooie is, er is echt nog een sedan uitvoering. Maar zie je? Oh, de machtigste. Een sedan. 1.6, hey. Woe. Dat gaat wel goed, hè? Huh. Ongelooflijk, hey. Een mooi origineel ding. En het is een roest, hey. Weet ze normaal die de roest had. Hier is het goede pas, hè. Maar zie prachtig. Wat een mooie auto. Prachtig. Wat verdikke, de hipste buurt van de auto, de Vasse Parkwijk. Daar hebben wij alleen maar coole meesten daar, joh. Daar hebben wij alleen maar de coolste meesten van de auto. Oh, een machtig machine, een mooi BM hier. Ha, goeie. Hoi. Wees jou. Dat kent toch helemaal net. Ik weet niet, het is dan een soort van autospatterij, je hoort. Ik weet niet hoe dat kent, maar hier zit een Audi en er zit op V10. Bestaat die überhaupt? Een Audi V10? Zo, V10. V10. Ja, misschien ken het dan. Ik weet het net, dit is een zogenaamde S6. S6, dat zal wel goed wezen, denk ik. V10, hé. Oh, de maat is net. V10, als ik moet 10 cilinders, daar in beschikking. In V-vorm. Jongen. Prachtig. Dit familie hier. Wat is dit nou even fiets dan? Dat was een stuurtje. Ik was zo van notenhout. Een notenhouten stuur, maar dit is dan niet normaal. Ik zou keer aan het fietsen. Jawel, jij Eduard. Zo kerst u heel prima fietsen, niks los. Kerst gewoon erop stappen. Dat is toch van die oude handvatten op die fiets, haast me stoel bieden. Maar dit is gewoon een heel normaal stuur. Jezus. Hey. Tom maar. Je bent dus alle je huisregels van de binnenstad. Hebben ze goed lezen, de huisregels van de binnenstad? Ja hoor. Ja, hoor je er gewoon onder de huisregels of niet? Tuurlijk. Ja, je hoor je er wel om? Wat vind je de mooiste regel? Ik denk de eerste wel. De eerste is de mooiste regel, neem geen glas mee. Je bent net van glas? Sorry? Je hoort net van glas? Nou, dat wel, maar het geeft wel een zootje. Ja, dat is weer, ja. Nou, juist weet nog een zootje, maar nooit inmiddels al even kind. Kom je hier uit de auto net? Nee. Nee? Nee. Kom je hier als bezoeker? Ja. Als toerist? Nou, dat niet. Nee? Boodschappen doen. Oh, boodschappen nog. Ja, dat kan je natuurlijk ook, hè? Dat ga ik nee, ja. Nou ja, veel succes. Ja, merci. Ja, succes. Nou ja, dan ben je dus wat... Blijkbaar ben je dus wat regels hier. Dan weet je onhoren maar hier als je hier in Ljout in de binnenstad komen. Er is natuurlijk al een prutte oproemen in de stad. Hè. Het meeste is al voort eigenlijk. Ja, dan laat je hier en daar even een mof. Dan laat je hier en daar een blikje of of iets. Ik weet niet wat hier gebeurd is. Het lijkt een beetje die hoen. Misschien is het wel van een persoon die je lijn had. Die het nou vermist is. Dit is een silhouet. Maar zo, wat je dus natuurlijk net zo makkelijk zeggen is wat leidt er in de grachten. Nou, zo, daar hebben we de magneetvissers. Denk ik tenminste. Ben je moet magneetvisken? Zeker, alleen hij wordt nooit naartoe. Wat zei ze? Hij wordt nooit naartoe. Die wordt er net uit. Nee, hij zit verest. Die zit heel vast. Ja. Had je er dan wat zwier zoen of bist je gewoon het sterker nog? Ik weet het net. Peken! Ja. Ja, dat helpt me echt, denk ik. Is het nou bewust dat je met die naar Koningsdij magneetvisken? Nee, dat net. Maar Oh. het is wel leuk om te wandelen. Er zit denk ik een fiets is. Een fiets? Ja. Ik doe helemaal de haak zitten. Oh, is met een haak. Ja, een haak en ik en nou één nog niet. Ja, ze hebben meerdere dingen die je broek kennen om te visken. Ja. Oké, cool. Nou, ik ben benieuwd wat er nog naar boven te komt. Ja. Spannend. Heb je maar wat moois voor je, hoor, of niet?
ben ik echt begonnen. Oh, dit is kijk de eerste. Ik ben de betier. Ja. Of krijgt op betier. En dan een heekje. Oeh, jas, dat denk maar om. Ja. Hij is net meer scherp, dus ja. Nee, oké. Oh, zie je, nog een haak hier. Kapitein Haak komt er ook in de mond. Is ook al? Nou, daar gaat hij. Ja, denk maar om. Dan een hek van de Ik ga niet omheen. Dat is een heel zware vis. Ja, dit is net zomaar een vis. Wat komt hier nog? Het is grut. Ja. Ja, Hester. Een fiets. Ja, een fiets. Oh, een fiets, ja, een fiets. Ja, denk meteen. Oh, ik zal maar eens niet doen. Camera en leggen, maar goed. Aan de andere kant dan ga je hem er snel maar uit. Wat zie je, zus? Zus. Ja. Zo, dus een vast en... Wat vaker. Ja, dit is mijn eerste mooie fiets. Dus. Oké. De eerste fietsvangst. Ja. Zit er dan? Wat zie je, zus? Ja, zo kun je. Zus, help me. Ja, dat won net zo. Ik ben het Zit even. al je poep doen? Ben ik even oldschool, maar door de haak helpen? Ja, nog steeds iets look. Wacht zo. Achter het randje zitten ze. Oh, Hoppakee. nou, dat is een shame, joh. Dat is nee. Zaal eraf. Ja, die laat er. Yes. Ja. En nou? Hij is een beetje heel scheef. Ja, dus die leidt er al iets. Waar is anders, zus? Ja, ik een keer spreken. Ja, tegen mijn hand. Nou, je moffen of zo? Jawel. Serieus, wat op je moffen nog, Maar het joh. moest even snel, dus... Ja, maar dan gebeurt het juiste ding, hè? Dan wil je snel maken. Iets vieze handen. Wat zei ze nou? Iets vieze handen. Nee, van wat je. Nou. Goedemorgen. Wat zeg je nou? Je bent gisteren net gestart? Ja, gisteren was onze eerste dag. Oh, En, gisteren, maar tijdens Koningsdag. ja, wij hadden er speciaal voor gekozen. Een beetje meer erkenning even, want wij zijn net nieuwe ondernemers. Ah, Die gaan we starten. En ja, we waren ook vorige week bij NTR geweest. NPO 2. Ja. En 3 weken terug op Omroep Friesland oké. geweest. En ja, wij zijn Stichting Jongens Ondernemen Friesland. Goeie, wat zijn jullie? Wij zijn van Stichting Jongens Ondernemen Friesland. Oh, Jong en Ondernemend Friesland. Ja. Oké, is dat een stichting? Een stichting. En dat is ons grote project. Forza. zo. Ja, En- social street food. Juist. En wat is het social eraan dan? Social, wat ik ben als, hoe zeg je dat, als een nieuw vrijwilliger. Vrijwilliger was 2018 gestart met de stichting. Ja. Met andere afkomst. En wat is social aan? Hier bedoelt VVV-kantoor voor nieuwkomers en Oh, ja. Nederlandse culturen bij elkaar, hoe zeg je, bij elkaar laten mixen. En ook dat ooit de brug tussen andere, tussen rechts en links en tussen buitenlanders en Nederlanders. Oké. Dat is de social aan. En ons idee staat meer achter dat wij, hoe zeg je dat wij met ons te eten kunnen wij aan de andere kant ook laten proeven, weet je? Dat ook weer meer Ja, integratie. het zijn andere smaken misschien. Ik weet niet. Juist. Wat voor keuken wordt hier gebezigd dan? Midden-Oostig, Arabische kant. Arabische kant, hoor. Ja. Ik zie nummers.
Haha, goeiedag jongens. Ja, hè? Nou, vertel eens even. Wat zie je van? Hallo jongens, we gaan even naar de appie. Oh. We gaan even naar de appie, wat drinken Ja. halen. En dan halen we even een trainingsbroek voor deze jongeman. En wat drinkt zo iemand als jij nou? Een boeletje. Een boeletje? En een Ja. boeletje pakken? Een boeletje pakken. Jij ook een boeletje of niet? Ja, zeker. Ja? Ja hoor. Maar een boeletje, dat is een beetje de cheap ass Red Bull, zou ik maar zeggen. Nee, ik bedoel Red Bull. Ik dacht Bullet. Je hebt Bullet Energy, toch? Nee, ja klopt. Nee, een boeletje. Oh, oké. Nee, oké. Is er nog veel verschil tussen een Red Bull en zo'n Bullet of niet? Nee, eigenlijk niet. Nee, denk ik. Ik weet het niet eigenlijk. Jij wel? Nee. Volgens mij zit Nou het jongens, heel hey, goed. proost. Ja, proost. Zeker. Geniet ervan, hè? Ja, succes met de vlog. Ja, dankjewel. Doei. Hoi. Waar komt dit op te staan? De Friese vlogger, hè? De Friese vlogger. Waar staat het op? De Friese vlogger op YouTube. Moet je opzoeken, de Friese vlogger. Dit komt erop, toch? Ja, nu, ja, denk ik wel. Ja, dit wordt hem wel, denk ik. Ja. Nou, Ja. dan zie ik je nog voor me. Ja, is goed jongens. Hey. Hoi. Fijne dag, hè? Hoi. Oh. Ja, het feest is voorbij, hè? Goeie. Schrik me de joh. Ik weet niet waar het is, maar ik schrik me helemaal de apenzuur. Ik schrik me toch helemaal hier het apenzuur. Apenzuurtje. Liken, delen, reageren. Liken, abonneren. Ja, dat... Geweldig.